Dag kijkers van Gaming.be. Ik ben Klaas en dit is mijn allereerste Hunger Games aflevering. Ik heb er enorm veel zin in, omdat Hunger Games is een van mijn lievelingsspelletjes op Minecraft. Dit speel ik heel vaak. Ik speel op de Hypixel server in de map Cuttle Drive, mijn lievelingsmap. En ik ga er proberen het beste van te maken. Mijn doel is om elke aflevering iemand uit te nodigen die met mij moet samenspelen. Dat gaat altijd iemand van het kanaal zijn. Dus nee. Ja, en ja, maar nu dan ik allereerst aflevering neem ik het even alleen op. Oké, ik denk wel eens toegaan. Maar dan moet ik natuurlijk niet starten. Ja, het is binnen. Natuurlijk in de slaans gelegd. Niet zo heel goed, maar toch wel goed. Dat is hetgeen ik wil. Oké, even een beetje sorteren. Oh, voilà. De eerste keer is al binnen. De goedheid stelt me altijd, zal ik maar zeggen, want het was wel niet zo heel goed. Ik had hem een beetje sneller moeten kunnen. Zo zwart. Dit komt heel goed uit. Ja, een beetje meer over het kanaal. Dus op ons kanaal gaan er allemaal verschillende dingen komen. Zoals FIFA gaat komen. Veel Minecraft gaat komen, zoals de Hunger die ik opneem. Normaal 10 afleveringen, ja, dat online staat. Dan ook nog hardcore serie. En dan een gewone Minecraft-serie. Dus veel op plan. En het hangt een beetje vanaf van jullie. Allee, zodat jullie een beetje kijkers gaan kunnen lokken. En allee, we doen het vooral voor plezier, maar het zou toch wel leuker zijn als we ook veel kijkers hebben. Voilà, 2 kills. Oh, dit moet zo. Oh, level 4. Ik denk dat ik eens ga gaan enchanten. Ik heb speed, dus ik ga 20 seconden moeten gaan. Oh, een VIP. Die gaat ik naar beter naar rust. Jammer, nummer 4 voor de kleur. Maar ja. Stomme VIP's. Niet leuk. En die heeft dan zo een kapot. Oh, ik ga het zo even goed over. Oké, dat was snel. Stomme VIP. Niet. VIP gewonnen. Beetje logisch. Derde plaats. Ik vind het al een goede prestatie. En ik ga nog een potje spelen. Oh. Ja, ook een zeer leuke map. En ja, iedereen heeft zo zijn eigen weg dat hem altijd gaat bij de Hunger Games. En ja, ik heb wel een Cuttle Drive.
En ook in deze map. Ja, eigenlijk in iedere map moet je een beetje weten wat er netjes te zijn. Ja, kom. 3, 2, 1. Let's begin. Ja, voordat ik het vergeet te zeggen. Laat een blauw duimpje achter als je het een leuke video vindt. Allee, abonneer ook alsjeblieft op ons kanaal. En ja, hoe meer likes en views, hoe sneller dat er een nieuwe aflevering gaat komen. Oh, nog een stuk zwart vind ik even. Maar ik weet dat mijn dingetjes niet stelen, hè. Ja, stil zwartjes. Hoe meer kills, hoe meer vreugde. Hoe meer... Hopsa, dankjewel. Hier boven ze van chanting. Dat is mooi. Hier. Ik ben er nog niet meer. En een pil. Yes. Tweede pil. Ben hier op weg. Stel zwaar niet wonderen. Hier. Dat is goed. Die gaat ook zijn. 4 kills. Wow. Ik ben heel goed bezig. Oh. Nee. Ja. Met mij misschien niet kunnen proberen, hè. Kan je nog komen? Ik kan het wel kunnen, hè. Dus deze kan je goed van zijn voor straks de toekomst. Oké. Wat wil jij zeker? Oh nee. Oh, oké, het is gedaan. 4 kills vind ik eigenlijk zeer goed. Dankjewel om te kijken allemaal. Laat een blauw duimpje achter als je het leuk vond. Ja, en abonneer ook alsjeblieft. Tot binnenkort. Doei! Here we go.